Voor mij persoonlijk, mijn club is voor het eerst in 6 jaar weer kampioen geworden. Dus laten we met pinzitters eerst nog maar een keer kampioen worden. Allereerst wil ik een compliment maken over jullie outfit. Dat vind ik ontzettend leuk. Dat we allemaal heel jeugdig hebben. We zijn niet, vooral ik niet zo jeugdig, maar wel toffe kleren. Met je eigen logo. Dat is echt pinch hitters. Waar komt die naam vandaan? Uiteindelijk vinden we het altijd prettig om te scoren in de mediamix voor onze adverteerders. En daarmee gezegd, daar komt de naam ook vandaan. Want wij geloven heel erg in verbinden in het medialandschap. Dus dat je verbindt met enerzijds directe klanten. Dat kunnen retailers of merken zijn. Maar anderzijds ook met bureaus. En door samen te werken kom je sneller tot scoren. En een pinch hitter brengt binnen dat teamverband altijd iets unieks in het veld. En dat doen wij met innovatieve advertentietechnologie. En vandaar, de laatste 10 minuten staat 0-0. Dan is het echt tijd om een van deze twee pinchhitters te bellen. En dan helpen wij jou scoren in je mediamix. En ook als je alleen bij 0-0 of ook als je achter staat, kan dan ook nog? Ook bij achterstand, toch? Ja. Zeker. Ja, nee, lekker. Hey, jullie zijn een technisch of bijna misschien een innovatie gedreven bedrijf. Kan je heel kort uitleggen wat jullie precies in jullie portfolio hebben? Ja, wij hebben innovatieve advertentietechnologieën in ons portfolio zitten. We zeggen expres, we zijn geen bureau, we zijn teamplayers. Nou, de reden werd net ook al genoemd. Waar wij ons nu met name op richten is het hele cookieloze tijdperk. Dus we zijn echt continu aan het kijken. Ik bedoel, we willen iets extra's brengen, we willen iets nieuws brengen in dat hele mediamix. Het mooiste voorbeeld daarvan is denk ik smart location targeting. En dat is ook meteen ons paradepaardje in het hele palet aan diensten. Ja, smart location targeting. Nou, die term is hier aan tafel nog nooit gevallen. Location, dan denk ik meteen aan mobiele telefoon. Want daar draait het om. Klopt. Ja. En wat kunnen jullie er allemaal mee doen? En je zit ook meteen te denken van, want je weet al waar mensen zijn. En die mensen moeten daar dan toestemming voor geven? Ja, nou, de consent is er eigenlijk al op het moment dat je gebruik maakt van apps in je telefoon. Al krijg je in ieder geval de keuze om in ieder geval die consent te geven. Het feit is dat het merendeel van de mensen toestemming geeft om locatie te volgen. De ene app wel, de ander niet. Maar vaak staat je instelling in je telefoon op aan. Maar dat kan Facebook ook. En dat kan Google ook. Zij targeten telefoons in een straal van een paar honderd meter tot misschien wel verder. En wij kunnen dat echt binnen een aantal meters nauwkeurig. Dus pak een beetje binnen 10 meter nauwkeurig kunnen wij telefoons opvangen. Dus ik loop door een straat om een uur of half 1 's middags. En dan is het van ping. Of 5 meter aan je rechterkant is de McDonald's. En die heeft toch wel hele vette cheeseburgers vandaag. Moet je het zo voorstellen? Nou, ik zou hem iets anders willen pakken. Want dan kom je uiteindelijk niet echt door die privacy-wetgeving heen waarschijnlijk. Nee, wat wij doen, we maken gebruik van de advertentieomgeving binnen apps. Dus op het moment dat wij jou hebben aangeduid of hebben opgevangen in een datacontainer waarvan wij zeggen, dit is onze doelgroep, dan gaan wij de advertenties aan laten zien op het moment dat jij in dit geval een app op jouw telefoon opent met daarin een advertentiepositie. Dus heel concreet, nu.nl. Juist. Ik kijk eventjes, ik sta op hoek van de straat en dan kan ik wel echt daadwerkelijk van kijken, ik woon dan volgens in Haarlem. Ja. Jongens, hier, wat dacht je ervan? Dan word je echt aangesproken op die nabijheid van, joh, hier in de buurt kun je lekker komen lunchen. Klopt. Dat is ook wel een hele krachtige propositie. Ja. Wat ik ook begrepen heb, is dat jullie ook historische data hebben. Stel je voor, ik denk, nou, ik zou toch wel eens willen weten waar mijn vrouw heeft uitgehangen de afgelopen maand. precies, hè? Tot op de 10 meter nauwkeurig. We hebben minimaal altijd 1000 telefoons nodig in zo'n datacontainer, dus als je 1000 vrouwen hebt, dan zouden we daar nog een doelgroep van kunnen maken, maar nee. Ik wil je wel helpen. Wij mogen dat als bedrijf zijn er niet. Maar als jij de telefoon van je vrouw pakt, dan kan je wel door heel diep in de privacy van die telefoon te gaan kijken, kan je wel zien waar zij geweest is. Dan kan ik zelf ook. Exact waar. Of ze het leuk vindt, is wat anders. Wat voor soort klanten hebben jullie? Dat is, ik denk, een beetje 50-50 tussen resellers. En resellers zijn eigenlijk andere bureaus die ons mee verkopen. Dan moet je denken aan activatiebureaus, maar ook mediabureaus, online bureaus. En anderzijds hebben we gewoon rechtstreeks klanten. En dat zitten in de hoek van aanmerken en retailers. Die resellers vind ik wel interessant. Dan heb je dus bijvoorbeeld een mediabureau, heel concreet. Die zit met een klant en we willen dit en dit doen. En dan is er één stukje van ze zeggen, oh wauw, daar kunnen we,
kunnen de pitch hitters heel goed voor gebruiken. Want dan, dat vult dan gewoon een onderdeel deel in waar jullie dan ja, je expertise in kwijt kunnen. Ja. Een soort van white label is dat dan? Of, ja, nee, exact zo. En dat is ook de bewuste keuze die wij samen gemaakt hebben bij de oprichting van dit bedrijf. Wij geloven sowieso heel erg in de ontwikkeling van advertentietechnologie en specifiek van dit systeem. Dat zich vervolgens ook weer door zal ontwikkelen. Dat kan je zelf een bureau noemen, maar vaak gaan dan de meeste andere bureaus met de armen over elkaar zitten. Terwijl wij zeggen, nee, wij willen ons graag verbinden, wij willen samenwerken. En wij bieden dit ook als een dienst voor jullie of een techniek voor jullie aan. Als uiteindelijk de gedachte maar hetzelfde is, dat we gaan scoren binnen die mediamix. En uiteindelijk succes aan de achterkant gaan opleveren. Hoe bijzonder is de techniek zelf? Zeg maar, zou je ook zeg maar, die techniek ook kunnen verkopen aan Amerika of aan Singapore of aan China of wat dan ook? Of is dat... Is het meer wat je met de techniek doet wat het bijzonder maakt? Wat ons bijzonder maakt, hè, is wat wij met de techniek doen. De techniek is ook niet van onszelf. Dus wij hebben een meerjarige exclusiviteitsovereenkomst. Okay. Met de leverancier van deze techniek. Die het ook inderdaad in Amerika en in Azië uitrolt. Waar nog veel meer kan overigens. Hè. Europa is natuurlijk altijd... Met GDPR is dat echt soms een pain in the ass voor het moederbedrijf. Duits daarom kijken ze ook echt naar ons van wat jullie hier in Europa kunnen en ook in Nederland. Ja, daar wordt dan ook wel met bewondering naar gekeken. Ja. En dat is ook wel het leuke in zo'n hele overeenkomst en zo'n partnership dat je hebt met dit bedrijf. Ja. Het lijkt me ook dat je het fijn is, het lijkt me dat jullie ook wel de effectiviteit van campagnes bij die aan te tonen. Dat springt er natuurlijk gewoon uit, kan me voorstellen, in termen van omzet, directe resultaten. Je kan het ook allemaal meten natuurlijk. Ja, absoluut. Het blijft alhoewel adverteren. Hè? Dus het is, je moet uiteindelijk ook gewoon zorgen voor hoogwaardige advertenties om echt een beeld te komen bij die consument of in ieder geval bij degene die de advertentie te zien krijgt. Maar wij zien inderdaad gewoon qua performance, als je het afzet tegen de gemiddelde online performance resultaten, dat we het heel erg goed doen. Maar dat komt ook, we kunnen hele specifieke doelgroepen targeten, dus we kruipen echt op het hart van die buyer persona, op die core doelgroep persona aan wie we een advertentie laten zien. Op het moment dat we dan niet presteren, dan doen we het echt niet goed. Dus dat zien wij ook heel erg en in het kort, interessant is dat we footfall kunnen meten. Dus op het moment dat we een advertentie laten zien aan iemand en we zien die bijvoorbeeld in een bepaalde winkelvestiging komen, dat kan een supermarkt zijn, dat kan een andere retailer zijn, dan kunnen we dat ook meten. En dat kunnen we ook nog eens afzetten tegen een lookalike audience, waardoor je echt een vergelijking kan maken. Heeft deze campagne bijgedragen aan effectiviteit in aantallen winkelbezoekers of niet? Ja, tof zeg. En laatste vraag nog even voor jullie allebei. Wat zijn jullie ambities? Want dit is al, je hebt al iets fantastisch neergezet. Maar ja, ik kan me zo voorstellen dat je ook wel zit te dromen van waar het allemaal heen kan gaan. De eerste ambitie die we nu hebben is om naar een elftal te groeien. We zijn halverwege qua team. En ja, daarna denk ik dat we naar een voltallige selectie moeten. Ja. En voor mij persoonlijk, mijn clubje is voor het eerst in 6 jaar weer kampioen geworden. Dus laten we met pinchhitters eerst nog maar een keer kampioen worden. Geniet ervan, zolang het duurt. Schitterend heren, hartelijk dank voor dit fijne gesprek. Dankjewel. Allee.